Een echte man, een oudere man. Floor Voerman. Oudere man, dus het eerste gedicht gaat over vroeger. Zal ik je vertellen hoe het vroeger was? Vroeger was vol angsten, van schaduwen die langer werden, vloeren die kraakten in de nacht, door de wind in beweging gebracht, tikten takken tegen het raam. Onder het bed lag de moordenaar, altijd klaar om toe te slaan. Hij heeft het nooit gedaan, maar we voelden de dreiging altijd. En 's morgens aan het ontbijt was de printapap, de eetlepel met levertraan en het naar school toe moeten gaan. Naar het hoge vierkante lokaal met vensters waar je niet uit kon kijken. En op een verhoging achter een lessenaar zat juffrouw Flipse klaar. Op alle speelsheid in de kern te smoren. Als er een speld viel, moest je hem kunnen horen. En als er niet werd verteld wie het had gedaan, mocht de hele klas niet naar het speelkwartier. We blijven allemaal hier tot de dader zich vrijwillig meldt. En aan de ouders werd verteld dat je beter kon, als je maar wilde. En als je niet wilde, waren daar methoden voor. Voor je eigen bestwil noemden ze dat. Ze kregen je wel klein en later zou je ze dankbaar zijn, zei ze meewarig met een glimlach. Iets dichter bij de microfoon. Stop me ver weg in je geheugen en neem me met je mee, waar je ook gaat. Verlies me niet, raak me niet kwijt, bewaar me een tijd tussen herinneringen en vergeten dingen uit je jeugd. Stop me ver weg tussen de rode stuiter die je ooit won en je grootmoeders dood. De tranen die je vergoot na de eerste liefde. En onder de jurk van Kant en het dagje aan het strand en het gestolen tientje. Stop me ver weg, tot de tijd daar is dat je me nodig hebt. Verdrietig bent, alleen, en vind me dan terug. Hooggeëerd publiek, komt dat zien, een adembenemend gebeuren. Iets dat uw wangen rood zal kleuren, iets dat u nooit meer vergeten zal. Straks zal voor uw ogen de waarheid worden verbogen, zodat zelfs u de leugen ziet. Woord voor woord zult u horen hoe een leugen werd geboren. Haast u naar de kassa alstublieft, want binnen zult u aanschouwen hoe twee mensen die elkaar vertrouwen en dachten dat ze van elkaar houden, de een de ander bedriegt. Hij zal met ongeloofwaardige argumenten en valse sentimenten proberen zich vrij te pleiten. En zij zal met tranen in haar ogen zeggen dat ze nooit heeft gelogen en dat het haar vreselijk spijt. Dat gaat over enkele ogenblikken beginnen. Dus sluit u aan, komt u binnen en ziet hoe de leugen altijd wint. Zoveel wijsheid van Floor Voerman.